Wees op de show, mama, en Rome. Ja, zo het touw goed. Ah ja. Touw met goed, ja. Per ons wees dat waar? Boerblanc. Ja, nee, je présent. Bourgwin. Bourgwin. Ah ja. Ja. Touw op de show, mama. Ja, triwasmis nu bij de kosmeel, gaan dan nog mam in dus naar minor de je ken. Minor. ja. De triwasmis kosmeel. Ah ja. Ja, maar kosmeel zo. Ah, dat ben je. Met mijn persoonlijk ik. Ja. Est-ce que t'as des différences? Non, non. Et plaire les différences. Et plaire les change op raison de que. Ja, kost het vermogen ja. Ah ja. Ja, we zijn het ja. Dus we zijn niet kerloan toe dat komen zijn. Ah ja, Rose is zo, ik pagan met deze heel. Ja. Ja, ben je weer over een droeie de wespennag, je pagan. Ja, ben een beetje ja. Ja, want niet, je weet dat hij al kolonie hebben, nee, maar het je een beetje willen doen. Puis là, een nie. Want niet, Nice ja. Een Nice. Een niet. Ah, nie is de waar. Nie was naar waar nou ja. Ah ja. Ja, nog voor een nieuwe. En la nièce is de waar de. Nice is. Ah ja. En boven is de waar de Nice. Ah Nice. En Nice weer potre. Ah ja. À raison de que je change calme ça. Oh, change ja. Ja. Voorwen helemaal. Ja. Voorwen ja. Et quand on Plavenek. Ja, dan zijn we plus content BT 25 Pem Varnugen. Content en raisonlijk, ja, plus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 23, 90, ugen. Unen Varnugen, 2 Varnugen, 3 Varnugen, 4 Varnugen, 5 Varnugen. Ah ja, Trivach is de waarheid, hè? Trivach, ja. Trivach, ja. Ah ja. En Unek. Il est broyoso, is de waarheid, Ennek. Ah, Ennek, ja. Dit zo, ja. Après, we merken, we kunnen de waarheid Unen met goede, we kunnen de waarheid Douw. Dieuw, ja. Ah, goede? Teir. Peder. Ja. Pam, ja. Ja, Pam is een memstra. Ja. Après, nous, we hebben de Kals, beaucoup, we hebben Kals? Kals, ja. Kals adult? Ja, Mariette, ja. Vraiment, ik mag gewoon de goelen, die werden Arzizun. Arzizun, we hebben ja. Après, we hebben meer Arzizun. Mariette, Sizun... Veshu. C'est une Veshu. Ja. En un jour, is de waarde, non? In Derves. En Pavis Mariette? Mariette Derves. Ja, Kals Derveshu, ja. Kals Derveshu, ja. Ja. Ah, Deishu, ne weet je dat waar, non? Deishu. Ja, non. Een Derveshu. Een Derveshu. Ja, Derveshu als die zin nog, dus. Een luun. Ja. Haar mers, haar merher, jou, gwener, sater, sul. Ah ja. Après, we lekker die raak. We zijn waar die luun, we zijn waar? Die luun. Ja, ben je van? Die luun. Die mers. Ah ja. Luun, mers, ja. Ja. Maar dan we zijn waar die. Die luun, alias bij het koseer, dat die luun, die mers. Die luun, ah ja. En godel? Die merher. Ja. Die ziel, die gwener, die saturn, die sul.